Zeeland? Hé, jongens, de laatste. Echt, hè? Wat hebben we het fijn gehad, hè? Super. We rijden nu de gemeente Middelburg in. We gaan leuke dingen doen. En wat gaan we doen? We gaan naar een scheepswerf. Een museumwerf, moet ik eigenlijk zeggen, want het is de oudste van Zeeland. Maar er wordt nog steeds heel hard gewerkt. Want Zeeland is rijk aan historische schepen en die worden daar allemaal opgeknapt. Dus we gaan naar Arnemuiden. Hier is het. Kom, Monk. Monk stinkt een beetje. Nou, dat beetje kan je wel weglaten, zeg. Tom. Hi Kees, ik ben Jij Freek. bent Frederik. Hoi. Hoi. Wat ziet het hier geweldig uit gelijk, hè? Mooie locatie hier. Ja, hè? prachtig. Ja. Dit is toch geweldig mooi werk, zeg Ja, dat dit. doen wij weer met boten. Hoi. Dat is Siep. Siep, ik ben Free. Hoi. Siep en Kees zijn vrijwilligers bij de historische scheepswerf in Arnemuiden. Zij herbouwen en restaureren oude, dus houten schepen. Dit is ook allemaal prachtig natuurlijk. Ja, deze is eigenlijk helemaal klaar. Hè? Het is te koop, hè? Ja, ik zoek een liefhebber ervoor. Ja, Nou, dat is een probleem, want mensen willen geen houten schepen meer. ze willen niet, hè? Moeten ze onderhouden. Ja, er zit onderhoud aan. En er zit nog een dingetje aan, want ik kon hem verkopen aan een man in Nieuw-Zeeland. Dus niet in Zeeland, maar in Nieuw-Zeeland. Maar het is erfgoed en ik wil dat het hier blijft. Wat dat betreft ben ik ook een rare knakker. Oh, dat vind ik ook goed van je. Ja, Deze scheepswerf is echt heel oud en bestaat al sinds 1763. Uiteindelijk sloot de toenmalige eigenaar Kees Meerman, waar de werf naar genoemd is, de boel in 1986. ja, die werf hier, dat is natuurlijk een heel verhaal. Want ik kwam hier in Zeeland, zeg maar zo'n beetje 25 jaar geleden. En toen reed ik op de Brommer hier wel eens af en toe langs. En het was allemaal gesloten. Ik denk, wat is dat toch spannend. Wat zou ik daar toch graag er eens in willen kijken. Nou, de Kees Meerman, die had de hele boel afgesloten. Het fijne weet ik er niet van, maar er is heel veel ruzie in de familie geweest. En die werf is gewoon dicht en nooit meer open gegaan. Tot 2004. Toen kocht de gemeente de werf voor een symbolische euro. En kwam alles wat 20 jaar had liggen te verstoffen ineens tevoorschijn. Dit is te gek. Nou, en toen kwam eigenlijk het idee van de gemeente Middelburg om hier een museumwerf van te maken. Zo is dat eigenlijk Dat is een gebeurd. goed plan. En ik zat En hier onder... staat al dat oude gereedschap. Kijk nou, Ja, joh, dit een is- lintzaag. Hoe oud is dat ding wel niet? Nou, daar zit ook een verhaal aan. Ik weet niet de exacte datum, maar in 1930 ongeveer kreeg Arnhemuiden stroom. Het eerste wat de gebroeders Meerman hebben gedaan is een lintzaag kopen. Ja, die heb je nodig natuurlijk. Ja, want vroeger stonden ze met de hand Ja, te met de zagen. hand En te nu konden ze zagen. natuurlijk met de machine. En dit is werkelijk een pracht. Nou, dit is Zou hem een eventueel pracht. even maar kunnen laten lopen. Het mag eigenlijk officieel niet, maar het is wel leuk om te zien. Nou, kijk, als het niet mag, vind ik het altijd Dat moeten we heel doen, leuk. hè? Ja. Kijk even. Geweldig, hè? Is dat mooi of is dat niet mooi? Ja, dat is geweldig. Geweldig. Als het aan mij lag, zou ik er het liefst mee werken zelfs, hoor. Ja? Ja. Loepzuiver Het is natuurlijk. en een recht. geweldige machine is het. Je kunt hier dus je oude schip onderhouden en laten repareren. Dat is relatief goedkoop. En leuk voor de museumbezoekers, die zo een historische werf in bedrijf zien. Zelf kom ik eigenlijk uit Hoorn, dus uit het noorden? Uit het noorden. En toen ben ik hier terechtgekomen. Nou, ik viel hier gewoon in het paradijs voor scheepstimmerlieden, want er was niemand. Ja, een werf op Tolen, maar dat is nogal een vrij dure werf. Dus daar gaan, Oh, kijk. en wij werken natuurlijk in wezen, laat ik zeggen, hun draaien echt commercieel, dus je moet ook rekenen.
Wij draaien eigenlijk als er hier iemand komt met een houten schip. En het is mogelijk met vrijwilligers. En, Die heb je veel, hè, hier. we hebben een kleine groep vrijwilligers. Oh, toch? Ja. Maar En dat zijn mensen die jou assisteren met het opknappen van zo'n oud historisch schip. nou, eigenlijk. wat we net gezien hebben, die pijlflet waar we bij stonden, dat laat ik eigenlijk door de vrijwilligers doen. Dan loop ik er wel bij en als er dan op een gegeven moment denk van, dat gaat niet goed, dan spring ik even erbij. Maar dat is eigenlijk een project waar Siepmel werkt met zijn vrijwilligers. Ja, deze zit. Handvast, hè? Ja. Ja, kijk, dan gaat hij helemaal goed, hè? Ja, bijna klaar. Je moet nog een beetje opknappen, nog schoonmaken. En dan hier zo'n heel mooi groot boegbeeld van mij, zo. Dat kan hoor. Gaan we maar een stuk hout pakken, dan gaan we hakken. Ja. Ja, het is geweldig mooi werk, jongens. Ja. Joh, en ik ben heel blij dat jullie dit doen, want die scheepjes, het is niet zoveel meer, maar het is toch mooi dat mensen er nog iets... Ja, je leert er zoveel van, hoe dingen in elkaar zitten. Ja. Hoe vroeger gewerkt werd door die instrumenten. Iedereen loopt met te klagen dat ze moe, zwak en misselijk zijn, maar hey, Ja. toen moest je echt wel je handen uit je mouwen steken, anders werd er niet gevaren. Dat was zwaar werk. En, Zwaar werk. en dan was ze gingen eten, want dan konden ze niet vissen. Nee, dat is het. Je moest er echt van bestaan. Ja. Kees, waarom? Ja, ik snap het. Ik vind het zelf zo prachtig mooi allemaal. Maar wat is er voor jou een reden om dit echt altijd te willen doen? Ja, het is gewoon de liefde voor het vak. En het leuke van mijn vak is, je loopt langs de haven en je ziet je werk liggen. Dag lieve mannen. Keep up the good work. Hey, Tot dank je. ziens. We gaan nu naar de stad Middelburg voor een heel bijzonder avondprogramma. We hebben heel veel natuur gedaan op onze safari, maar vooral in buitengebieden. En hier, eigenlijk in Middelburg, heb je ook fauna. Hoe leuk is dat eigenlijk? Alleen mensen weten dat niet, die realiseren zich dat vaak nooit. En wij gaan naar een boswachter die zich daar helemaal in verdiept heeft. Vlinders in de nacht, sterren fonkelen in de gracht. Marcel! Hi. Hoi, Marcel. Hi, wat leuk man. Oh, je hebt een bed. Je bent aan het vleermuizen. Ja, er vliegen al best veel, moet ik zeggen. Ja. Oh, dit is er een. Ja, dit geluid is de dwergvleermuis, gewoon de dwergvleermuis. Oh, dus je kunt horen aan het Je kan- geluid ja, welke precies. het is. Ja, en ik zet hem op een bepaalde frequentie. Hè, dus dit is nu zo rond de 42. Dat is de dwerg. Dat is de gewone dwergvleermuis. Als je op 25 zet, dat is de laatvlieger. Maar er vloog net, toen jullie net vanuit het stoplicht kwamen, vloog er een laatvlieger hier de hele Is tijd dat rond. een laatvlieger? Een laatvlieger noemen ze dat, ja. En waarom heet het een laatvlieger? Omdat hij vrij laat op de... Ja, omdat hij is een beetje krom, hij vliegt vrij vroeg al. Dus laat op de dag. Ja, dus Ja, iets- dat heb ik trouwens ook zelf. Ik heb daar zelf ook een beetje last van. Oké. Ik ben ook een laatvlieger eigenlijk. Oh, wauw. Het is veel trager qua geluid, hè? Ja. Marcel is boswachter, maar woont in de stad. Als hobby doet hij onderzoek naar nachtvlinders in zijn achtertuin en vleermuizen bij de nabijgelegen Singel. Want boven het water en bij de bomen vliegen enorm veel insecten. En die eten ze nu, al vliegend. En hoeveel soorten zitten hier eigenlijk? Ja, ik denk nu rond de vest 3, misschien 4. De gewone dwergvleermuis horen we nu, daarnet hoorden we laatvlieger. Straks, als het echt donker is, komen de watervleermuizen, want die houden echt niet van licht. Ja, Watervleermuizen? die liggen echt heel laag over het water. Oh, oké. Ja, en die pakken de prooi met hun pootjes van het wateroppervlak af. Wat Wil er zitten kijken dan dat van dan, die schaatsenrijertjes en zo? Pakken ze die af? Ja, muggenlarven. Oh, dat is heel fijn Ja, dat ze dat ja, doen. ja, zeker. Dat is Dat fantastisch. willen wij Zoveel wel. mogelijk, ja. Dus het is toch eigenlijk geweldig dat ze hier allemaal leven en dat ze zich kunnen handhaven. Ook Ja, vooral. super. Natuur in de stad, ja, ik vind het geweldig. Maar omdat de vleermuizen zich moeilijk laten zien,
lopen we nu met Marcel naar zijn huis voor de nachtvlinders. Oh, er zit nog een vlinder op ook, zeg. Oh, gelijk, hè? Hey, en weet jij gelijk wat dit is? Het is een volgeling, denk ik. Een volgeling? Klinkt zo religieus. Met enige regelmaat spant Marcel een wit doek in zijn tuin, met een felle lamp erbij. Nachtvlinders zoeken dat licht op. In Zeeland zijn er zo'n 1500 verschillende soorten. En waar bestaan ze van eigenlijk? Wat eten ze? En wat... Eigenlijk hetzelfde als dagvlinders. Gewoon nectar. Oh, ja. Alleen vliegen ze dan s'nachts op die En nectar. gaan ze wel op bloemen af dan? Ja. Oh ja, sommige bloemen zijn dicht. Ja, sommige zijn dicht. Ja. Ja. Daar halen ze dan niks. Nee, maar ja, je hebt dus ook bloemen die s'nachts open gaan. En sommige likken ook boomsappen op. En je hebt dus ook best wel veel nachtvlinders die eigenlijk helemaal niet eten. Die nooit eten. In hun hele Nooit leven niet. eten? Nee. Die eten als rups zoveel, zeg maar. Dan zijn ze zo enorm dik. Dat ze als volwassen vlinder gewoon niet eten. Die hebben ook geen tong. Dat is echt bizar. Dat is best Ja. wel bizar. Die leven ook niet zo heel lang hoor. Meestal 2 weken of Nee, als zo. je Maar helemaal toch, nooit eet. ik wil 2 weken niet eten. Hè. Hier zit er ook eentje. Zo klein? Ja. Nee, ze vlieg je, joh. Nee, dat is een witte dominomot. Oh ja. Zo klein zijn ze dus ook. Hoe kan het nou dat mensen daar zo'n afschuw van hebben vaak? Van hè? motten. Ja, dat vinden Ja, het ik eigenlijk weet niet niet. mooi of leuk. Of... Ja, misschien Terwijl het zijn vies. eigenlijk net vlinders, alleen dan Het zijn een gewoon- beetje het zijn duisternisvlinders. Ja, ze zien er natuurlijk wel. Ze zijn vaak bruin en grijs en grauw. Ja, maar als je goed kijkt, niet. Nee, als je goed kijkt, zijn ze echt super mooi. Ja, heel Maar ik snap mooi. het ook niet. En wat is dit? Dit is een prachtige. Dus de buxusmot. Die is mooi. Die is mooi, hè? Ja, als je Maar is dat Buxus dat is ellende? degene- ja, dat is die Het is rups, de rups. rups hiervan. Die, Ja. ja. Hij is wel mooi, zeg. Dit is een huismoeder. Huismoeder. Ja, die namen zijn alleen al fantastisch. Hè? Van die nachtvlinders. Kijk eens. Ga eens vliegen, lieverd. Oh. Ja, hij wil nu bij de lamp zijn, hè? Waarom gaan ze eigenlijk naar de lamp? Daar zijn ze volgens mij nog niet helemaal over uit. Waarom ze dus, waarom die lampen dus die aantrekkingskracht op die vlinders hebben. Het is de maan, denk ik. Het is een soort surrogaat maan natuurlijk, ja. Ja. En doe je dat ook documenteren of zo? Ja, alle aantallen, alle soorten documenteer ik inderdaad. Die geef ik door aan de Vlinderstichting. Oké. En omdat ik het natuurlijk altijd op dezelfde manier vang, op dezelfde plek, kunnen ze er ook wat mee qua trends eventueel. Heel bijzonder, Marcel. Ik vond het toch weer een waanzinnig avontuur eigenlijk. Dankjewel, man. Ja, graag Kijk. gedaan. Heel leuk. Voor het laatste onderwerp hebben we ook de nacht nodig. Want we gaan naar de oudste volkssterrenwacht van heel Nederland. En die zit hier in Middelburg. Kom maar, Monk. Goed zo. Zie je, daar is de sterrenkijker. Althans, een buitensterrenkijker, denk ik. Ik ben Ben. Ik ben Free. Hoi. Welkom. Oh, je hebt het hele heelal heb je aan. Ja, als ik het niet meer weet, dan doe ik dit, hè. Welkom op de Volkssterrenwacht hier in Middelburg. Ja, waarom volkssterrenwacht? Ja, wij zijn geen professionele sterrenwacht, hè. We hebben niet een groot observatorium met allerlei wetenschappers. Wij zijn een club van vrijwilligers. En ons echte observatorium, dus dat is maar een kleintje. En dat staat in Oostkapelle, want hier in de stad hebben we toch veel lichtvervuiling. Ja, want midden in de stad is eigenlijk helemaal niet handig natuurlijk. Nee, maar het heeft ook wel een voordeel. Je bent heel dicht bij de mensen. Ja, maar de lichtvervuiling als het ware, Ja, die ja, maakt ja. natuurlijk dat je het heelal minder kan. Met het blote oog wel, maar Ja. we hebben hier een aantal foto's, die gaan op dat scherm door. Dat zijn ook foto's genomen van een aantal mensen van de Sterrenwacht. Die zijn ook genomen vanuit de stad. Dan zet je de filters tussen, je kunt het kunstlicht eruit halen en dan krijg je toch mooie beelden. Dus we kijken naar beelden die hier genomen zijn. Ja, dus dat kan wel. Maar met een hele goede... Goede apparatuur, ja, ja, absoluut. een telescoop die foto's neemt als het ware. Een telescoop die foto's neemt en blote oog is veel minder gevoelig. En dan moeten we nu snel naar buiten. Er is even geen bewolking. En Saturnus is te zien. Kijk, nou, het is hier best nog aardig donker. Ja, dat is het mooie van deze plek. En heeft hij ringen? Ja, Dat is leuk natuurlijk. dit is hè? de planeet met de ringen, ja. Ja, dat is de planeet met de ringen. Ja. Nou, eens even kijken of die jou...
Heb je hem? Ja, en dan ga je dat licht even wegdoen. Ja, moet. Kom maar. En dan zie je planeet Saturnus Ja. Oh, ik zie hem. en, daar Met staat, de ringen. en een maantje erbij. En een maantje erbij. Titan. Klein, maar is dat Titan? Dat is Titan. Helaas kunnen we dit op de camera niet vangen. Maar ik zie een bol. Saturnus. En heel duidelijk een ring eromheen. Waar bestaat het? Zijn het gas? Stof, Stof? steentjes, Dat ijs. vliegt dat eromheen of iets? Het is waarschijnlijk een uit elkaar getrokken maan. En ja, er zijn er heel veel. Ik weet niet eens hoeveel manen Saturnus heeft. Het zijn er misschien wel 60, geen idee. We hebben er maar eentje. Dit soort grote planeten hebben er heel veel. En ja, die manen komen soms te dichtbij, dan worden ze uit elkaar getrokken. En dan verpulvert die en ja, dan zijn er andere maantjes die weer opvegen. Daarom zit Zou onze maan ook uit elkaar getrokken kunnen worden? als die te dichtbij staat wel. Maar gaat die steeds dichterbij? Nee, hij gaat van ons vandaan. Misschien kunnen we jullie thuis toch even mee laten kijken. Op zolder staat nog een telescoop namelijk, met een camera. Dat is de camera. En dit is de telescoop. En die kijkt nu richting Saturnus. En dit zien we hier. En dat zien we daar. Ah, kijk. Ja. Het is een bijzondere plek zo in Middelburg. Vooral ook omdat hier in deze stad de telescoop ooit is uitgevonden. 200 meter, 300 meter verderop. Bij die Lange Jan die jullie zien staan. Ja. Daar stond een huisje naast. En daar woonde Hans Lipperheij. Dat was een brillenmaker. En wat hij deed, en dat deden er meer hoor, hier in Middelburg. Maar hij heeft op een gegeven moment die lenzen heel goed geslepen en achter elkaar geplaatst. Dat hebben er misschien nog wel meer gedaan in een kokertje. Het briljante is dat hij op een gegeven moment wist, ja, mijn lenzen zijn in het hartje eigenlijk wel goed, maar aan de randen niet zo goed. Hetzelfde als met onze ogen als we ouder worden. Wat gaan we dan doen? Als wij slechtere ogen krijgen s'avonds, als we ouder worden, knijpen. gaan we knijpen. We knijpen onze ogen dicht. Het diafragma, dat heeft hij uitgevonden. Ja. Dus hij trok eigenlijk die lens dicht, dat je alleen het hart van de lens keek. En dat is de beste plek. En dat is de beste plek. Dat Ja. was scherp. De telescoop is dus uitgevonden in 1608 hier in Middelburg. En Galileo Galilei, een Italiaanse waarnemer, astronoom, sterrenkundige, Ja. die had daarvan gehoord. Had hem niet gezien, had hem gehoord, maar hij wist precies wat hij moest bouwen. En hij heeft ook zo'n kijker gebouwd, gebaseerd op de informatie die hij heeft gekregen van die Hollandse kijker. En wat heeft hij toen gebouwd? Hij heeft zijn eigen telescoop gebouwd en hij is ermee gaan kijken naar de planeet Jupiter. En al snel deed Galilei belangrijke ontdekkingen, zoals het feit dat de aarde om de zon draait. En dat allemaal dankzij een Middelburgse uitvinding. Is dan toch een scherm, maar ik heb dan toch de neiging, Ben, om dan weer hier naar buiten. Hij staat helemaal links. Ja, ik zie hem daar. Kijk, dat is hem, Ben. De telescoop staat ook helemaal naar links, hè? Ja, en dan als je op je rug ligt en het is aardedonker, dan verdwijn je gewoon het heelal in. Ja, maar dit kunnen wij uren doen, hè? Wij raken nooit uitgekeken. Als ik thuis vertel dat ik naar de sterren zit te kijken, ben je nog nooit uitgekeken? Nee. Nee, krijg je dan op je kop? Nou, zij snapt niet de verwondering die ik heb. Heeft ze er niks mee? Als we op het strand zitten en lekker achterover liggen naar de sterren te kijken. Bedankt, Ben. Graag gedaan. Blijven kijken. Doen we. Nou jongens, dat was het. Waar Zeeland kust. Zit erop. Zit erop. Het heelal is oneindig. En jij bent onze ster. Ach, schat. En Zeeland is prachtig.